leidinggevende ja, heb ik mensen gehoord dat ze zich tussen de twee vuren vinden. Ja, als zij in een organisatie werken waar ze hebben ook een leidinggevende en ze geven leiding aan andere mensen, dan horen ze soms dingen van de mensen die ziek zijn, psychisch ziek zijn, dat ze eigenlijk de mensen zijn overbelast en ze kunnen niet werken. Dat ze hebben hoofdpijn en zoveelste keer weer migraineaanval of ja, door de werkdruk. Dan kunnen ze niet slapen of zo, dan horen ze deze dingen. Maar van de leidinggevende van eigen leiding van de organisatiebelangen, die werk moet gedaan worden. Er zijn sommige beroepen, vooral gezondheidszorg, waar werk moet echt gedaan worden. Er moet dienst geleverd worden. En die mensen moeten werken. En dan als leidinggevende probeer je alles te regelen. Dus je gaat in contact met deze mensen en deze mensen zeggen eigenlijk kunnen we het niet. En dan, want je weet het ook niet. Hoe ga jij dit probleem oplossen? Je hebt ook druk ook. Dus dan ga je zeggen, joh, nou, neem maar een paracetamol en kom maar op werk. En terwijl jij van binnen weet dat jouw advies eigenlijk niet een oplossing van het echte probleem. Dat is dus mensen leren omgaan met drukte. Of we moeten kijken naar die capacity van de mensen, van de belasting en belastbaarheid. Maar ja, daar ga je niet in, want jij moet op dat moment die problemen oplossen. Ja, dus dan los je die problemen op, dan zeg je aan een persoon en de andere persoon zegt ook iets tegen jou, wat niet leuk is om te horen. En dan loop je hiermee rond en dan voel je ook zo onbegrepen van beide kanten. Ik heb zelf ook leidinggevenden gehad die zelf ondernemers zijn. En ze hebben echt bedrijven en dan hebben de medewerkers die psychisch ziek zijn. Ja, ze moeten hun salaris betalen. En die werk moet ook gedaan worden. En werken ze ten eerste zelf ook heel veel, maar ze moeten ook voor dubbel of soms meer dan hun eigen werk, zeg maar, meer werken, om toch weer alles te compenseren. En dan moeten ze ook weer omgaan met allerlei drukte van die werknemer, maar ook van die regelgeving. En dan voelen ze ook zich zo kwest van alle kanten. En dat is ook erg belastend. Dus dat is dus het triest wat ik vind dat, ja, dan als leidinggever, je krijgt, je weet niet hoe ga jij hier uitgroeien. Het is dus weer, volgens mijn visie, elke situatie is hier bedoeld om toch weer het beste van jou te halen. En dus dit is ook een ontwikkelmogelijkheid, zo zie je het. Nou, goed, hoe ga ik ervoor zorgen dat ik mezelf blijf ontwikkelen? Mijn leiderschap blijft ontwikkelen. Dan niet op een manier van pusherig, maar wat is een andere manier? Hoe ga ik die dingen leren? Zeg maar, hoe ga ik mensen op een betere manier coachen? Zodat ik ook mijn belangen ook, vervuld krijg, maar ook de belang van de anderen. Dus als je dit wil, blijf maar hier. Dus komen ook nieuwe mogelijkheden. En ik moet jou blijven delen. Dus tot de volgende video. Dan ga ik je meer verder over vertellen. Oké, dag.